de veelvraat, de eitjes van de veelvraat. Er is ook een nachtvlinder, die heet ook de veelvraat. En die komt voor in het Vogelerloherveen. En die zijn nu uit de pop en die beginnen nu eitjes af te zetten. Dus dat mag jij gaan zoeken. Nou is het vaak zeg maar vlinders en eikens en alles dat die bepaalde vaartplanten had. Die planten wetten dat het lauwste op doggen. Dat is net zomaar een plant. Is het wat een herkenbare plant? Voor mij makkelijk te vinden? Ja, en daar staat wel het Vogelerloherveen vol mee. Dus dat is wel heel fijn. Struikheide, dat is echt dat is de waardplant. Maar daarnaast ook wel braam en ik geloof ook willig, kruipwillig. Alleen het is vooral heide wat je daar ziet en struikheide. En dat is waar ik de eitjes dan wel op aantref. Ik ga het arkje maar even bij het paardenlijn. Dit is het kuierpaard ergens aan het einde van. Hopen we dus nog de eikens te vinden van de veelvraat. Maar hier direct in het begin al is het mooi. Want het tilt hier op van de libellen hier rechts van mij. Dit vennetje, daar zit aardig wat leven bij. Zien of ik daar even wat van laten kan. Ik stop je 7 meer dan dat ik kuier. Ik moest hier achter maar even de camera zetten, want ik zie een vogeltje in een stukje, wie wat aan het poetsen en wat jong. Ik jerk wat vogels om je heen. Het is midden op de dag, dus net echt het keuzigste moment om vogels te spotten. Ik kan me ze even net thuis brengen, zwart kopje hetter, maar dat moet letten maar even. Hey Judith, maar Remco. Hoi Remco. Is het afzien? Nou, het is, ik heb nog wetter, dus het giet nog. Oké. Ik ben er nou eens wel wist van dat ik dit net opred zonder die. Dus als het nog tiert hast en leuk vindt, dan wacht ik je wel even op die en dan ben je meer als welkom. Hartstikke goed. Ik zou zeggen, dan duurt het eventjes. Plof lekker neer, neem nog wat slokjes en dan kom ik wel, hè? Hier maar op het wijzen. Goed. Het is lachen. Ja. We hebben hem op beeld. Ja. Dus ja, bedankt voor de opdracht. Ja, graag gedaan. En bedankt voor het vinden. Ja, graag gedaan. Ja. Het is de bedoeling dat ik het vinden zou. Maar ik er naartoe dat ik had wel eens specialistische hulp nodig. Iemand bij het krijgen van een goede opdracht. En in dit geval ik bij het vinden van de aaien. En ik ben nou nog een en ben aaien. Roepjes, hè? Roepen. Roepen. Ja. Ja, die. Ja. En het worden mooie flintertjes. Ja, zeker weten.